Ik stand daar, voor de spiegel in het ziekenhuistoilet, met trillende handen dat papiertje, vasthouden dat mijn leven voor altijd zou veranderen, toen ik besefte dat ik op mijn 42 eindelijk zou ontdekken wat het echt betekende om sterk te zijn. De diagnose stond er in letters die voor mijn ogen leken te dansen. Borstkanker, vroeg stadium. Het was juni 2018 en op dat moment stortte alles wat ik over mezelf dacht te weten in als een kaartenhuis. Voor die dag had mijn leven een bijna mechanische routine die me echter een vreemd gevoel van veiligheid gaf. Ik stond elke dag om 6 uur op, zette koffie voor mezelf en voor Jan, mijn man van 18 jaar, en haastte me naar school, waar ik werkte als docent Nederlands op de middelbare school. Het was een gewoon leven, van die levens die je leeft, zonder stil te staan, bij de vraag of je echt leeft of alleen maar bestaat. Ons huis in Leiden rook altijd heerlijk naar vers gezette koffie en warme broodjes die ik bij de bakker om de hoek haalde. De ochtenden klonken altijd hetzelfde, Jan, die doogde, terwijl ik de kleren klaarlegde, de televisie die het journaal uitzond, de vogels die zongen in de kleine, maar goed onderhouden tuin, waar ik mijn rozenstrijken had staan. Ik herinner me hoe het was om zonder angst wakker te worden in die tijd. Het grootste probleem in mijn leven was beslissen of ik lasagne of stroganoff zou maken op zondag, of me zorgen maken of de leerlingen hun werk op tijd zouden inleveren. Het was een voorspelbaar, veilig leven waar problemen simpele oplossingen hadden en de dagen zich in een rustig tempo voltrokken. Jan werkte als ingenieur bij een bouwbedrijf, kwam altijd rond 7 uur 's avonds thuis. We aten samen avondeten, terwijl we naar een soap keken, en in het weekend brachten we een bezoek aan mijn moeder of gingen we naar het winkelcentrum. Een gewoon leven, zonder grote schokken, langzaam opgebouwd, met kleine vreugdes en kleine zorgen. Maar het leven heeft een vrede manier om ons eraan te herinneren dat we niets controleren en dat dat hele gevoel van veiligheid in een oogwenk kan instorten. Het was op een dinsdagmiddag, terwijl ik aan het dogen was, dat ik dat kleine knobbeltje in mijn linkerborst voelde. In het begin probeerde ik mezelf ervan te overtuigen dat het niets was, dat ik dingen inbeelde. Ik was immers altijd een gezond persoon geweest. Ik had nooit gerookt, dronk alleen sociaal en ging 3 keer per week wandelen in het park bij ons in de buurt. Hoe kon het iets ernstigs zijn? Ik bracht 3 weken door met aan dat knobbeltje te voelen, in de hoop dat het zou verdwijnen, en verzoensmoesjes om geen dokter te raadplegen. Ik was bang om neurotisch over te komen, als een van die vrouwen die een drama maken van alles. Het was Jan die erop stond dat ik naar de gynaecoloog ging. Ik herinner me dat ik aan het avondeten was, toen hij van zijn werk thuis kwam en me stiller dan normaal aantrof. Lief, je bent wel erg stil, wat is er aan de hand? Vroeg hij, terwijl hij zijn stropdas losmaakte en op de keukenstoel ging zitten. Ik kon de zorgen niet langer verbergen, dus vertelde ik over het knobbeltje. Ik zag zijn gezicht meteen veranderen, die uitdrukking van iemand die probeert de schrik niet te laten zien, maar het niet helemaal kan verbergen. We maken morgen meteen een afspraak bij de dokter, zei hij, met een vastberadenheid die me meer schrik aanjoeg dan geruststelde. De afspraak was op een regenachtige donderdag. Ik herinner me het geluid van de regendruppels tegen het raam van het spreekkamer, terwijl de dokter het onderzoek deed. Ze had koude handen en een serieuze uitdrukking, die me nog nerveuzer maakte. We laten een mammografie en een echo maken om zeker te zijn, zei ze, terwijl ze probeerde kalm te klinken, maar ik hoorde die toon die artsen gebruiken, als ze zich zorgen maken, maar de patiënt niet willen alarmeren. Ik verliet de praktijk met de aanvraagformulieren in mijn hand en een knoop in mijn maag, die me dagenlang niet liet eten. De onderzoeken bevestigden wat ik diep van binnen al wist. Het was kanker, maar tussen vermoeden en de diagnose horen gaapte een enorme kloof. Toen de oncoloog me belde om de resultaten te bespreken, was Jan bij mij. De kamer rook naar ziekenhuis, een mix van desinfectiemiddel en airconditioning, en de witte, koude verlichting maakte alles nog sterieler en dreigender. Het is een invasief ductaal carcinoom, legde de dokter uit, maar gelukkig vroegtijdig ontdekt.
Met de juiste behandeling zijn de kansen op genezing zeer groot. Ik hoorde de woorden, maar het was alsof ze van verkwamen, gedempt, zonder veel betekenis. Op dat moment voelde ik mij alsof ik uit mijn eigen lichaam stapte en de scène van buitenaf observeerde. Ik zag een 42-jarige vrouw, met bruin haar, met wat grijze haren, die ze altijd zei dat ze zou verven, maar nooit deed, zitten op een bruine leren stoel, die te horen kreeg dat ze kanker had. Het was ik, maar tegelijkertijd was het dat niet. Het was alsof mijn echte leven daar eindigde, en dat ik nu in een dramafilm zou stappen, waarin een vreemde mijn rol zou spelen. Jan greep mijn hand stevig vast, en pas toen ik zijn vingers mijn hand voelde knepen, keerde ik terug in mijn eigen lichaam. Hij stelde alle vragen die ik had moeten stellen, over de behandeling, over de stappen, over de hersteltijd. Ik kon alleen maar luisteren, proberen te verwerken dat mijn leven net volledig was veranderd. We verlieten het spreekkamer met een map vol papieren, onderzoeken, verwijzingen en een behandelschema dat een operatie, chemotherapie en bestraling omvatte. Het was alsof ze me het script van een toneelstuk hadden gegeven dat ik niet wilde spelen. De eerste weken waren het zwaarst. Ik werd 's ochtends wakker en voor een paar seconden vergat ik dat ik kanker had, tot de realiteit terugkeerde als een slag in mijn maag. Ik moest stoppen met school, het uitleggen aan mijn collega's, het vertellen aan mijn moeder. Elk gesprek was een nieuwe open wond. Mijn moeder, die altijd sterk als een rots was geweest, stortte in toen ik het haar vertelde. Ik zag voor het eerst sinds de dood van mijn vader, 10 jaar geleden, tranen in haar ogen. Mijn dochter, zei ze, me stevig omarmend, we komen hier samen doorheen. Je wordt beter, dat weet ik zeker, maar van binnen was ik doodsbang. 's Avonds, als Jan sliep, lag ik wakker en fantaseerde ik over alle slechte mogelijkheden. Wat als de behandeling niet werkte? Wat als de kanker zich verder had verspreid dan de artsen dachten? Wat als ik zou sterven? Wie zou dan voor Jan zorgen? Zou hij zonder mij kunnen leven? Die gedachten verteerden mij, maakten mij uitgeput, zelfs zonder iets te doen. Het was alsof de kanker niet alleen in mijn lichaam zat, maar ook mijn geest, mijn dromen, mijn vermogen om een toekomst buiten de ziekte te zien, had binnengedrongen. De operatie stond gepland voor augustus, en quadrantectomie legde de arts uit, waarbij alleen de tumor en een kleine marge gezond weefsel eromheen zouden worden verwijderd. Ik probeerde mezelf ervan te overtuigen dat het iets eenvoudigs, routineus was, maar de avond voor de operatie raakte ik bijna in paniek. Jan moest me naar het ziekenhuis brengen, omdat ik zo erg trilde dat ik niet kon rijden. In de voorbereidingsruimte, gekleed in dat lichtblauwe nachthemd, dat alles bloot leek, voelde ik me kwetsbaarder dan ooit. Het komt allemaal goed, herhaalde Jan, mijn voorhoofd kussend. Maar ik zag de angst ook in zijn ogen, die angst die hij probeerde te verbergen, om sterk voor me te zijn. Toen de verpleegkundige me kwam halen, stortte ik in. Ik huilde als een kind, een wanhopig gehuil van iemand die voelt dat hij alles verliest. Ik wil niet dood, snikte ik, Jans hand vastgrijpend. Ik wil je niet alleen laten. De anesthesie was een verlichting. Toen ik wakker werd, nog steeds duizelig, was het eerste wat ik zocht Jan. Hij was daar, naast mij, met het gezicht van iemand die niet had geslapen, maar toch lachend. Het is goed gegaan, schat. De dokter zei dat hij alles heeft kunnen verwijderen. Op dat moment voelde ik zoveel opluchting, dat ik opnieuw begon te huilen, maar deze keer van dankbaarheid. Het leek alsof ik een tweede kans had gekregen. Maar het herstel was moeilijker dan ik had gedacht. Het was niet alleen de fysieke pijn, die al aanzienlijk was, maar ook de emotionele pijn, om mezelf anders te zien. Mijn lichaam was niet meer hetzelfde, en hoezeer Jan me ook verzekerde dat hij me net zo lief had, ik voelde me verminkt, incompleet. Ik vermeed in de spiegel te kijken, droeg wijde kleding om mijn geopereerde borst te verbergen, en ontwikkelde een verlegenheid die ik sinds mijn tienerjaren niet meer had gehad. De chemotherapie begon in september en toen begon de behandeling echt zwaar te wegen. De eerste sessie was in een oncologisch centrum op 40 minuten van huis.
Het was een plek die probeerde gastvrij te zijn, met muren in zachte kleuren en schilderijen, met mooie landschappen, maar die niet kon verbergen wat het werkelijk was, een plek waar mensen kwamen vechten tegen de dood. In de schemelruimte stonden de fauteuils in rijen opgesteld, en elk had een standaard voor het invoers, dat het medicijn rechtstreeks in de ader bracht. Ik herinner me de eerste keer dat ik die kamer vol mensen in behandeling zag. Mannen en vrouwen van alle leeftijden, sommigen kaal, anderen met een sjaal op hun hoofd, allemaal met die vermoeide uitdrukking van iemand die een onzichtbare strijd voert. In het begin voelde ik mij een indringer, alsof ik niet tot die groep behoorde. Ik had nog haar, zag er nog gezond uit, kon nog doen alsof ik niet ziek was, maar geleidelijk aan besefte ik dat we allemaal in hetzelfde schuitje zaten. Dezelfde storm doorvoerden. Daar ontmoette ik mevrouw de Vries, een dame van 70 jaar, die aan haar tweede behandelronde was begonnen. Haar kanker was niet willetje teruggekomen, maar zij was sterk en vastberaden, grapjes makend, met de verpleegsters en snoepjes uit de land aan de andere patiënten. Mijn dochter, zei ze tegen me tijdens de tweede sessie, toen ze me zachtjes helend in de foto zag zitten. Holen is goed, maar het mag niet het enige zijn. Je moet ook vechten. Dat rode ding gaat ons niet verslaan. Haar woorden raakten me diep. Ik besefte dat ik tot dan toe alleen maar het lijden van de behandeling had ondergaan, me had laten meeslepen door de situatie zonder echt te vechten. Het was alsof ik verwachtte dat de artsen en de medicijnen al het werk zouden doen, terwijl ik passief bleef, mijn lot betreurend. Maar kanker was niet iets dat mij was overkomen. Het was iets dat mij overkwam, en ik moest beslissen hoe ik zou reageren. Ik wil hier even pauzeren om je de lezer iets te vragen. Ik wil je vragen om te liken, je te abonneren om dit werk te steunen en een reactie achter te laten, met vermelding van waar je dit leest. Ik vind het geweldig om met jullie in de reacties te praten. Jullie deelname maakt al het verschil in deze race van het delen van echte verhalen van overwinning. Vanaf de derde hemelkuur begon ik mijn houding te veranderen. Ik kwam niet meer als slachtoffer naar de kliniek, maar als een krijger die naar de strijd trok. Ik nam boeken mee om te lezen tijdens de 4 uur durende behandeling, sprak met andere patiënten, wisselde ervaringen en recepten uit over hoe om te gaan met de bijwerkingen. Toen mijn haar begon uit te vallen, heb ik wel geheeld. Het was een heel moeilijk moment. Ik werd 's ochtends wakker en had hele plukken in mijn kussen. Ik ging naar de badkamer en streek door mijn haar en er viel meer haar uit. Jan zat koffie te drinken. Toen ik helend uit de slaapkamer kwam, met handen vol haar. Hij keek me aan en zei niets, hij omhelsde me gewoon stevig. We knippen het er allemaal af, fluisterde hij in mijn oor. We doen dit samen, en dat deden we. Hij pakte zelf zijn scheerapparaat en schoor mijn hoofd liefdevol, terwijl hij elk ontbloot stukje houtje kuste. Je bent prachtig, herhaalde hij. En voor een paar momenten geloofde ik het bijna. Ik kocht een prachtige pruik, die erg leek op mijn eigen haar, maar eigenlijk droeg ik meer gekleurde sjaals en hoeden. Ik ontdekte dat ik het leuk vond hoe ik eruit zag. Het had een andere, meer nonchalante uitstraling. Een paar vriendinnen van school kwamen me bezoeken en prezen altijd mijn sjaals. Zeiden dat ik er elegant uitzag. Een van hen, Marieke, die altijd al behoorlijk recht voor haar rap was, zei iets wat me raakte. Je bent nu mooier dan voorheen. Ik weet niet of het de manier is waarop je je aankleedt, of dat bijzondere licht in je ogen, maar je straalt. En het klopte, hoe tegenstrijdig het ook lijkt. Ik ontdekte een andere schoonheid in mezelf. Niet de traditionele fysieke schoonheid, maar een schoonheid die van binnenuit kwam. Uit de kracht die ik ontwikkelde, uit de moed die ik vond. Het was alsof de kanker, door me zoveel te ontnemen, me andere dingen liet zien die ik niet wist dat ik had. De misselijkheid van de chemo was vreselijk. Er was een periode dat ik alleen maar droog toast en ijskoud water kon eten. Ik verloor 8 kilo, en het werd moeilijk om kleding te vinden die paste. Maar ik ontdekte dat mijn lichaam veel sterker was dan ik dacht. Na elke sessie verbaasde ik mezelf over mijn vermogen om het vol te houden, om te herstellen, om sterker terug te komen. De bestraling volgde daarna, begin volgend jaar.
Het waren dagelijkse sessies, korter dan de schemel, maar die een strenge discipline vereisten. Elke dag op hetzelfde tijdstip moest ik er zijn. Jan regelde zijn werk zodat hij me elke ochtend kon brengen, en die routine creëerde een andere intimiteit tussen ons. In de auto praten we over dingen waar we nooit eerder over hadden gepraat. Over onze angsten, onze dromen, over hoe de kanker onze kijk op het leven had veranderd. Weet je wat ik me realiseer, zei hij op een ochtend, terwijl we in de wachtkamer zaten. We leefden op de automatische piloot, opstaan, werken, slapen, en de volgende dag alles herhalen. We namen nooit de tijd om dankbaar te zijn, dat we leefden, dat we samen waren, dat we gezond waren. Nu is elke dag dat je goed wakker wordt een cadeau. Hij had gelijk. De kanker had ons geleerd om dingen te waarderen, die voorheen onzichtbaar waren. Een rustig ontbijt, een nacht zonder pijn, een gesprek zonder haast. Maar het was geen lineair proces. Ik had vreselijke emotionele terugvallen. Op een dag midden in de bestraling werd ik wakker met een diepe depressie. Ik kon niet uit bed komen, kon niet stoppen met huilen, en voor een paar uur geloofde ik dat ik de behandeling niet zou voltooien. Jan raakte in paniek, wist niet wat hij moest doen. Toen belde ik mevrouw de Vries, die haar behandeling al had afgerond en het goed deed. Mijn dochter, zei ze aan de telefoon, dit is normaal. Het is als een emotionele kater. Je bent zo lang sterk geweest dat je nu even moet instorten. Huil vandaag, sta toe dat je bang bent, maar morgen sta je op en ga je door. En dat deed ik precies. Ik huilde de hele dag, liet de angst en de verdriet me volledig overweldigen, en de volgende dag werd ik lichter wakker, alsof ik mijn ziel had gereinigd. Het einde van de behandeling kwam in maart 2019. De laatste bestralingssessie was emotioneel. Alle technici en verpleegkundigen, die me tijdens die maanden hadden begeleid, organiseerden een klein feestje met taart en frisdrank. Ze speelden dat nummer van Queen, We Are the Champions, en ik huilde van geluk. Het was niet alleen het einde van de behandeling, het was het einde van een fase in mijn leven en het begin van een heel andere. Maar het leven na de behandeling bracht ook zijn uitdagingen. Hoezeer de artsen ook zeiden dat ik genezen was, de angst voor een terugval was constant. Elke kleine, andere pijn in mijn lichaam maakte me doodsbang. Was het de kanker die terugkwam? Elk volgend onderzoek was een marteling van angst. Jan grapte dat ik kanker zou krijgen, van het zoeken naar tekenen van kanker, maar ik wist dat hij ook bang was. Ik ging in april weer werken op school, maar ik was niet meer dezelfde lerares als voorheen. Ik had meer geduld met de leerlingen, een beter begrip van de moeilijkheden van elk van hen. Ik herinner me een jongen uit groep Tres, Joris, die problemen had thuis en zich niet kon concentreren op de lessen. Voor de kanker zou ik waarschijnlijk geïrriteerd zijn geweest door zijn gebrek aan aandacht. Maar na alles wat ik had meegemaakt, kon ik verder kijken dan zijn gedrag. Ik nodigde hem na school uit voor een gesprek en ontdekte dat zijn ouders gingen scheiden en hij afwisselend bij de een en de ander woonde. Juf, zei hij, met tranen in zijn ogen, ik kan nergens anders meer aan denken. Het is alsof mijn hoofd altijd bezorgd is. Ik begreep perfect wat hij voelde. Het was hetzelfde gevoel dat ik had tijdens de behandeling, toen mijn geest altijd bezig was met de kanker. Ik sprak met hem over hoe het normaal is om moeite te hebben met concentreren wanneer je grote problemen hebt, en we pasten een studieplan aan dat rekening hield met zijn emotionele toestand. Deze ervaring liet me zien hoe de kanker me een empathischer, menselijker persoon had gemaakt. Ik kon de pijn van anderen met andere ogen zien, omdat ik van binnenuit wist hoe het is om een zware last te dragen. Ik begon me meer te engageren met de leerlingen, projecten te creëren, die verder gingen dan het academische curriculum, gericht op emotionele ontwikkeling en veerkracht. Het eerste jaar na de behandeling was een periode van wederopbouw. Mijn haar begon te groeien, krullerig en in een iets andere kleur, donkerder. Het was alsof zelfs mijn haar iets nieuws had geleerd tijdens het proces. Jan plaagde me dat ik engelenhaar kreeg, omdat het zachter en glanzender was dan voorheen. Langzaam aan herwon ik mijn vrouwelijkheid, maar op een andere manier. Het was niet meer alleen gebaseerd op uiterlijk, maar op een innerlijke kracht, die zich weerspiegelde in mijn manier van lopen, praten en ruimte innemen.
Ik begon met yoga, iets wat ik me voor de kanker nooit had kunnen voorstellen. De docente, Helena, was een vrouw van 50 die ook kanker had overleefd. In de lessen vertelde ze altijd hoe belangrijk yoga was geweest in haar genezingsproces, niet alleen fysiek, maar ook emotioneel en spiritueel. Kanker is een strenge leraar, zei ze, maar hij leert je waardevolle lessen over verkankelijkheid, over de kracht die wij in onszelf hebben en over het belang van leven in het hier en nu. En dat was waar. Ik had geleerd te leven op een manier die ik nooit eerder had gekend. Elke ochtend dat ik wakker werd, zonder pijn was een reden tot dankbaarheid. Elke normale uitslag van een onderzoek was een feestje. Elk plan voor de toekomst was een daad van geloof en moed. Ik leerde dat het leven niet gegarandeerd is voor niemand, maar juist daarom moet het intens geleefd worden, met aanwezigheid en bewustzijn. 2 jaar na het einde van de behandeling, in 2011, besloot ik iets te doen waar ik al lang over na had gedacht. Ik startte een steungroep voor vrouwen met borstkanker in mijn stad. We spraken met het ziekenhuis waar ik behandeld was en kregen een zaal om ons wekelijks te ontmoeten. Tijdens de eerste bijeenkomst kwamen 3 vrouwen opdagen en was aan het begin van haar behandeling doodsbang, zoals ik ooit geweest was. Een andere zat halverwege de chemo, kaal en ontmoedigd. De derde was onlangs klaar met de behandeling en was bang voor een terugkeer van de kanker. De angst in hun ogen riep alle gevoelens die ik zelf had meegemaakt weer op, maar nu vanuit een ander perspectief. Ik kon iets aanbieden wat de artsen, hoe bekwaam ook, niet konden geven. De ervaring van iemand die alles had doorstaan en aan de andere kant was gekomen. Ik kan van u het eigen ervaring vertellen hoe, het is wakker, te worden zonder haar, hoe je omgaat met de misselijkheid van de chemo, en hoe je voorkomt dat angst je leven volledig beheerst. Jullie gaan het redden, zei ik tegen ze, en ik zag in hun ogen dezelfde ongeloof die ik zelf moet hebben gehad toen mevrouw de Vries mij hetzelfde vertelde. Ik weet dat het nu onmogelijk, maar jullie zijn sterker dan jullie denken. De kanker zal jullie dat leren. De groep groeide. Vandaag, 3 jaar later, zijn we met meer dan 20 vrouwen die elkaar regelmatig ontmoeten. Sommigen hebben de behandeling afgerond en bleven deelnemen om de nieuwkomers te helpen. Anderen bevinden zich in verschillende fasen van hun ziekteproces. We hebben een WhatsApp-groep aangemaakt waar we recepten tegen misselijkheid, tips voor mooie sjaals, onderzoeksresultaten, kleine en grote overwinningen delen. Het is een steungroep die veel verder gaat dan kanker alleen. Een van de mooiste dingen die in de groep gebeurde was het project dat wij ontwikkelden, genaamd Brieven aan mezelf. Elke vrouw schreef een brief aan haar toekomstige zelf wanneer ze genezen is. Het zijn brieven vol hoop, dromen en plannen. We bewaren deze brieven en geven ze af wanneer de persoon de behandeling heeft afgerond. Het is ontroerend om een vrouw haar eigen brief een jaar later te zien lezen. Te zien hoe ze is gegroeid, hoe ze sterker is geworden en hoe haar angsten zijn veranderd in moed. In mijn brief, die ik schreef op het hoogtepunt van de chemotherapie, toen ik nog kaal en misselijk was, schreef ik: wanneer je dit leest, zul je je herinneren hoe onmogelijk het vandaag leek om je een toekomst voor te stellen. Maar je hebt het gered. Je hebt gevochten, je hebt volgehouden, je hebt jezelf kwetsbaar en tegelijk sterk toegestaan te zijn. Ik hoop dat je hebt geleerd jezelf op een andere manier lief te hebben, om elke dag te waarderen als het geschenk dat het is. Ik hoop dat je je ervaring gebruikt om andere vrouwen te helpen, want jij weet hoe het is om alleen in het donker te staan. Wees het licht dat je zelf had willen vinden. Toen ik deze brief las op mijn laatste dag van bestraling, huilde ik veel. Niet van verdriet, maar van trots. Trots op de vrouw die ik was geweest tijdens de behandeling, op de moed die ik vond toen ik dacht dat ik die niet had, op de manier waarop ik mijn diepste angsten onder ogen zag. De kanker had mij in 1000 stukjes gebroken, maar ik had mezelf op een mooiere, authentiekere en gehelere manier herbouwd. Vandaag, 5 jaar na de diagnose, kan ik zeggen dat kanker een van de slechtste en tegelijkertijd een van de beste dingen is die me zijn overkomen. Het leek tegenstrijdig, maar zo voel ik me wel. Het was verschrikkelijk om al dat lijden, die angst en die onzekerheid te doorstaan.
Maar door deze ervaring heb ik ontdekt wie ik werkelijk ben, waartoe ik in staat ben en wat mijn doel in het leven is. Ik leerde dat kracht niet betekent dat je geen angst hebt, maar dat je handelt ondanks je angst. Ik leerde dat kwetsbaarheid geen zwakte is, maar moed om jezelf menselijk te tonen. Ik leerde dat het leven niet gaat om pijn vermijden, maar om betekenis te vinden in de pijn. Ik leerde dat ware liefde niet alleen in gelukkige momenten bestaat, maar vooral in moeilijke momenten, wanneer we elkaar nodig hebben om overeind te blijven. Jan en ik kwamen sterker uit deze ervaring. Hij zag de vrouw met wie hij trouwde veranderen in een ander persoon, en hij bleef van me houden en me bewonderen. Ik zag de man die ik had gekozen om mijn leven mee te delen en kracht en toewijding tonen, die ik niet wist dat hij had. We hebben momenten meegemaakt waarop ik dacht dat onze relatie de stress van de behandeling niet zou overleven, maar ze heeft niet alleen stand gehouden, maar is zelfs sterker geworden. Mijn relatie met mezelf is ook volledig veranderd. Voor de kanker was ik erg kritisch op mezelf, altijd denkend dat ik beter, mooier, slimmer en succesvoller kon zijn. Na geconfronteerd te zijn met de reële mogelijkheid om te sterven, verloren deze zorgen volledig hun betekenis. Ik heb geleerd mezelf te accepteren met mijn imperfecties, mijn lichaam te eren, om zijn kracht, niet alleen om zijn uiterlijk. Tegenwoordig werk ik part-time op school en weet ik de rest van mijn tijd aan de stoomroep en lezingen die ik geef over veerkracht en overwinning. Ik had nooit gedacht dat ik een publieke figuur zou worden die over persoonlijke ervaringen praat, maar ik heb ontdekt dat ik iets belangrijks te delen heb. Mijn verhaal lijkt misschien gewoon nog een vrouw die kanker heeft gehad en genezen is, maar voor mij was het een epische race van zelfontdekking en transformatie. Een van de dingen die me het meest emotioneert, is het ontvangen van berichten van vrouwen die een van mijn lezingen hebben bijgewoond of aan de groep hebben deelgenomen. Ze vertellen hoe mijn verhaal hen heeft geholpen de moed te vinden om hun eigen uitdagingen aan te gaan, niet noodzakelijkerwijs gerelateerd aan kanker, en schreef me dat ze al jaren dacht om weg te gaan bij haar gewelddadige man, maar geen moed had. Naar aanleiding van mijn verhaal over hoe ik kracht vond, toen ik dacht die niet te hebben, nam ze de beslissing om een nieuw leven te beginnen. Een ander vertelde me dat ze al maanden depressief was en niet meer de deur uit kon. Mijn verhaal over hoe belangrijk het is om hulp te zoeken en te accepteren dat moeilijke momenten deel uitmaken van het leven, moedigde haar aan om behandeling te zoeken. Het zijn dit soort verhalen die me laten begrijpen dat mijn ervaring met kanker niet alleen over mij ging, maar over hoe ik kan gebruiken wat ik heb geleerd om anderen te inspireren. Ik ga de ervaring niet romantiseren. Kanker is een verschrikkelijke ziekte die veel mensen dood en onvoorstelbaar lijden veroorzaakt. Ik heb geluk gehad dat het vroeg werd ontdekt, dat ik toegang had tot een goede behandeling en een sterk steunetwerk had. Ik weet dat niet alle verhalen een happy end hebben zoals het mijne. Maar wat ik wel kan zeggen is dat er zelfs in de meest wanhopige situaties ruimte is voor groei, voor ontdekking, voor transformatie. Wat het meest in mij is veranderd, is mijn relatie met de tijd. Vroeger leefde ik alsof ik oneindig veel tijd had. Ik stelde belangrijke gesprekken uit, liet dromen voor later liggen en wachtte op het perfecte moment om de dingen te doen die echt belangrijk waren. Na de kanker begreep ik dat het perfecte moment nu is, dat tijd het kostbaarste bezit is dat we hebben en dat we het niet mogen verspillen aan dingen die geen waarde toevoegen aan ons leven. Ik ben nee makkelijker gaan zeggen tegen afspraken die geen zin hadden en ja tegen avonturen die me vroeger te riskant leken. Jan en ik reisden naar plaatsen die we altijd al wilden bezoeken. Ik nam weer contact op met vrienden die ik door de jaren heen kwijtgeraakt was. Ik begon te schrijven, iets wat ik altijd al wilde doen, maar nooit de tijd voor vond. Als dit verhaal je op de een of andere manier heeft geraakt, deel het dan met degenen die deze boodschap van hoop nodig hebben. Klik op like zodat meer mensen dit verhaal kennen en moed vinden voor hun eigen strijd. Abonneer je om andere verhalen over overwinning en reflectie te volgen. En word lid van onze groep om elke dag meer inspirerende berichten te ontvangen en een hartelijke en solidaire community te vormen. Voor wie dit leest en een grote moeilijkheid doormaakt, wil ik een boodschap achterlaten: je bent sterker dan je denkt.
in je zit een voorraad moed, waarvan je je misschien niet eens bewust bent. En zelfs in de donkerste momenten, wanneer het lijkt alsof er geen uitweg is, bedenk dan dat stormen niet eeuwig duren. De zon schijnt altijd weer, en wanneer hij terugkeert, zul je anders zijn, sterker, wijzer, completer. Het leven heeft me geleerd dat we allemaal veerkrachtiger zijn dan we denken, moediger dan we geloven, geliefder dan we voelen, en dat er zelfs in de moeilijkste omstandigheden altijd ruimte is voor groei, voor liefde, voor hoop. Dit is mijn verhaal. Geen verhaal van een slachtoffer, maar van een overlever. Geen verhaal van verlies, maar van ontdekking. Geen verhaal van een einde, maar van een nieuw begin. En als het verhaal één persoon kan inspireren om niet op te geven van zijn eigen dromen en gevechten, dan zal al het lijden de moeite waard zijn geweest.